De maatschappij, dat is zij. Een libben lang wie ze drok met oren. Haar huishouding, de zaak van haar man, de vredesbeweging, eerst Europese dissidenten, vluchtelingen. Pas op hege leeftijd begon ze te schreeuwen. Gedichten, romans, ze kregen er een soort waardering voor, maar grote aantallen verkocht ze nog net. 10 jaar lang verzwargen ze haar dementerende man en als die waai is, had ze alle ruimte voor haarzelfs. Dit hier, op haar 88ste, verscheen er nog een roman en nog een. Maar ook die boeken gingen door oren. Het draait net gauw om haarzelfs. Wiels krijgt zij een grote bijdrage leveren had en nog altijd levert aan deze maatschappij. Nou goeie. Nou, goeie. Nou ja, ik heb het wel handen vol. Ja, dan, nou, dan maken we maar tuteren, of niet? Ja, doe dat maar. Dan ben we daar direct maar terug heen. Gaan we dat maar horen. Ik ben Bart. Ja, ik ben Achie dus. Dat Jerk. Ja, dat ken ik net maar. Ik zou haar zeggen mevrouw van der Meer, maar nee, dus gisteren dat ik Achie zei? Ja, zeker. Dat is veel handiger. Dat Ja? dacht elke neer. Ja, hè? Ja, we hebben in Botsel een peer oudere man. Ja? Die is altijd mevrouw van der Meer nog steeds als Ja. ze met zin komen. Ja. Vooral niet dat al alling. Nee? Ja, dat al hoor. Een peer oudere man, Roomse man, die Ja, dacht ja. dat. Nou, net speciaal Roomse man. Ik had eens een keer wat een klusje, maar ik denk nog meer, maar Freek de Jonge. Ja? En toen zei ik tegen hem, ik vind het zo raar om jou meneer de Jonge te nemen. Nou, het Ja. is natuurlijk Freek, maar Ja. ik vind het raar om te tutoyeren. Ja. Tegen Ja, een dan man weer die- een stap verder. Ja, dus ik kan me ook voorstellen dat ik wel Achie zei en ik jou zei. Nee, ja, nou ja, dat maken we dan misschien. Wat nog heel eigenaardig is, ik ben op het moment op een bepaalde reden mijn nieuwste boek in het Nederlands aan de oer zetten. De 18. En dan, ja, de 18. En dan heb ik bij het Fries, maar Jo en Sa, Ja. heb ik geen enkel probleem. Nee. Maar om dan in het Hollands in hetzelfde verhaal uit te sissen, dat lijkt net noffelijk. Wat is het verschil? Dat is afstandelijker. Ja, U, hè? Ja. U is van mijn gevoel Ja. afstandelijker als Jo. Ja. Dus het is net afstandelijk dat ik nou jou zei. Nee, Achie. nee, ik vind het net vervelend. Oké. Het mag ook gewoon een doos zijn. Alles is goed. Kom verder. Ja. Mag ik even ondersteunen of mag ik dat ding hebben? Want ik ben het ook helemaal net geland. Ik weet je zelf maar in. Het enige waar ik probleem mee heb, is een onegale achtergrond. Nou, Dus, dat gaan we hier. ja, daarom. Dus is het Maar mooi als zo- ik even... Zal ik die even ja, houden? neem maar. Ja? Ja. En die tas ik? Oh, Nee, die tas dat is jongen al hier stukken keer. Die heen. bandjes. Ach, Ja, heen. ik jou die even naar de ja, natuurlijk. De eerste keer van Vlieland gaan we dus Ja, al te dat- pakken. Ja, prachtig. Wat heb je een mooi hoekje. Ja, mooi hè? Ja, prachtig. Ja. En wat kan ik van jou inskenken? Wat is zo? Wat kan ik van jou inskenken? Inzetten? Inskenken. Drinken. Oh, skenken, inskenken? Ja. Oh ja, ik denk dat je dan in jetten zegt, maar dat is dus net zo. Inskenken. Ja, misschien ben ik wel fout. Misschien heb ik wel injetten zeggen, Oh, maar... ik ben helemaal net perfect in het dus praten. Het schreeuwen, Ja. daar heb ik altijd eventueel het woordboek bij. Ik ben van oorsprong. Praat ik geen Fries? Nee? Nee. En wel Balzeters, Ja. maar nee, geen Fries. Maar dat heb ik dat ik maatschappelijk nogal actief weer, Ja. vond ik dat ik het leren moest. Maar dan ben we heen gebleven met de vraag, wat kan ik jou injetten? Oh ja. Nou, Koffie of thee of fris? Ja, ik vind thee heel lekker. Ja? Ja, Dan zet ik ik vind even thee. koffie heel goed. Ja, nou, Ja. misschien even koffie één keer nog. Oh, niks succes, want anders kijk ik straks net sliepen. Dan maken we nog heel soort koffie, ja. Ja, Koffie, even oké. koffie. Ja, heerlijk. Ja. Hoe drink je de koffie? Alleen nog wat mogelijk aan je hand. Ja. Ik heb 5 jongens, 4 Ja. zwanen en 1 dochter. Oké. Ja. Ja, mijn man leeft het niet meer. Nee, dat weet ik. Dat weet je ook. Ja. Vierwieling? Wat zei je? Vierwieling? Ja, 4 keer. Ja. Ja. Het zie je hier Alzheimer-hond. Ja. Maar die zie je hier binnen het Midwesten. Nee? Het weer lieke goed toch ook. Ja, het is soms, vooral onder een weer dreig. Ja. Maar nee, ik zal nooit zeggen dat het minder jaren weer. Herman, mijn man, die weer ik in, hij weer het Sierskros hier aanvankelijk. Dat is letterlijk misgaan, maar goed, dat komt misschien wel aan de water en oors maar net. En
dan zei mijn mem, want wij waren eerst, toen wij trouwden, waren wij nog netjes bij de KVP, Katholieke Volkspartij. Als echte katholieke bolzetters. En, maar er weer nog de PPR weer er nog net, of wat, daar begon het waarschijnlijk bij, of wij waren daar al lid van. Ja? En dan zei, Waarom van de PPR en waarom net van de PSP? Nou, PSP hebben we nooit over praktiseerd. Maar Nee, Jim wint dat is toch voel buiten bij ons. uitstek actief als in Ja, vredesbeweging. en toch is het zo. PSP hebben we nooit over praktiseerd. Waarom niet? Weet ik niet. Wij rapen met elkaar echt stand op. De ICTO jette dat dan. Ja. ICTO weer interkerkelijk. En die twee- weer voor tweezijdige tweezijdige ontwapening. En IKV weer voor Maar eenzijdige ontwapening. toch? eigenlijk wie dat, is dat heel goed, dat is dat kruist. Hè? Maar waarom ging jou bij het IKV en waarom net bij het ICTO? Nou ja, omdat ik vond dat ze zonder meer gelijk in kernwapens de wereld uit te beginnen uit Nederland. Ja. Nou, wat zou er nou mis met Westhammer? Nou, liever een raket in de tuin dan een ris in de keuken, Nou, toch? wij zijn nooit echt benauwd West dat die Russen komen. Zo. Nee? Nee, nooit. Echt net? Nee. In die jaren net? Nee. Waarom net? Nooit. Nou, Iedereen weet is ik toch benauwd voor de Russen? Wij hebben bij het IKV vooral Mintjan Faber, dat is eigenlijk nou echt wel een kameraad haast van mij worden. Als een kwarteling is er nog een keer bij mij in Bolzert op bezoek werd. De En, grote IKV-voorman. Wat? Ja. De grote baas van de IKV. Ja. Die zei ik altijd, net alleen nog een heel soort IKV'ers werden dan die gevoelsmatig het ermee eens werden. Dus vanzelf, kernwapens de wereld uit, tuurlijk. Maar hij zei altijd, zorg je dat je argumenten hebt. Ja. En dat heb ik echt wel leerd bij... En wat weer het argument om te zeggen van... Nou, dan maar te laat ik beginnen zeggen, bij als je gewoon rustig redeneert, dan weer het net alleen nog het gevoel mocht er ik bij. Ja. Maar dat het echt onzin weer. Wat hield ik meer om beide kanten, al die wapens, nou ja, dat soort dingen. Maar ik vind dat wat Jon Heerma helemaal net een argument. Dat vind ik een mening. Nee, maar het argument weer ik dat het ik tactisch heel goed te verantwoorden zijn weer. Hoe dan? Dat Ierland beginnen zo mij op te houden. En dan maar zien wat dat onder oren komt voor gevolgen hebben zo, eventueel. Ja, Dat is een hypothese, maar dat is net een- idealistisch verhaal vanzelf. Ja, precies. En geen argument. Maar een argument vind ik wel, als je zes kennen, van er is allerlei tactische redenen, rationele redenen om deze stap te zetten. Maar ik kan er net een rationele reden niet uit. Ik jij alleen het ideaal. Nou, dat vind ik net. Als je nadenkt kennen van hoe stiet de vijand ervan, hoe stier we er zelf voor. Ja. En je kent dat nadenken, dan kun je zeggen, waar hebben we het over? We kennen dit gerust aan. Ja. Daar ben je dat vind ik wel een argument. En daar ben je ook wist van? Daar ben ik wist van. Daar ben je geen twijfel? Nee, ik twijfel aan het soort, maar daar net hoor. Nee. Maar wij hier vanzelf, dat weer de interessante kant van het verhaal, dat wij altijd contacten hier met de dissidenten in die eerste Europese landen. Ja. Dat weer echt, ik heb er Nijweke Sneun komt een Duitse vrouw en die ken ik van uit die tijd, dat weer ik een dissidente dominee in de DDR. Eerst Duitser dit die komt alle jaren maar zijn vrouw een week bij mij af bezitten. En is je toen in eerst Duitsland of die wie toen al vlechten uit het Westen? Die wie doe al vlechten uit het Westen of net? Ja, die is wel bleu tot de eind. Hij wordt er bleu. Het wist hier dat ik van die plakaten blijf in deinem land und wehre dich. Dat hadden we dan. Ja. Dus ik ben een paar keer de West, maar dat wie al gauw zo vier, dat ik geen tasstemming van de statie meer kreeg om daarheen. Dat ik kreeg een beetje Faber ik niet meer. Dat verbaast me niks. Nou, dus ik mocht er ik niet heen. Maar je kon in eerste instantie daar nog wel heen? Ja, ik ben er dan een paar keer West, ja. En ik ben van na die tijd, want ik weer ben in de jaren 80. Maar hoe gaat zo'n reis? Want je krijgt een visum en je krijgt alle keer mannen op je nek die steeds in de gaten houden wat je doet. Hoe streng wie dat? Nou, uiteindelijk, als je tasstemming kreeg, dan voel ik wel, maar ja, dat worden bij de Grace dan heel lang, alles nice. Ja. En als we waarom kwamen, dan kist hij, ja, daar gaat hij. Daar zit hij in daar. Ja. Prachtig, hè? Ja. Prachtig. Als we daar waarom kwamen, dan kwam... Het is een soort Stasi, hè? Die in de gaten houdt. Dan kwam in de trein, daar kwam de Nederlandse geheime dienst of zo wel. En dan moest ik mij verantwoorden wat ik deed in de DDR. Ja? Echt weer.
Het eigenaardige is, ik ben eigenlijk een hele nuchtere figuur. Ik ben heel rationeel aan de ene kant. En van de andere kant ken ik volle meer ik als vroeger. Terug dingen rekken worden. Ik word gauwer ontroerd als dat het vroeger het geval was. In het Fries hebben we net een mooi woord voor ontroerd. Nee. Dat hebben we net. Nee. En dat mis ik heel vaak in mijn verhalen. Maar goed, ontroerd. Ik heb het één keer... Hoe kan het dat je vaker ontroerd worden? Is dat... Nou, ik ben sowieso... Sowieso ben ik een stuk van mijn liekwicht kwijt. Ja. Nee, dat Herman er net mee weer. Dat is het. En daar red ik me goed mee. Dat net, maar daar komt het van. En daardoor rek je sneller, rijd je snel uit ballons. Ja. Maar jongen, dit even naar de volle maan gaan. Oh, ja, want ik zei al... Nou, het is van de mannen, dat zei ik al. Maar oh, wat prachtig. Is je net mooi? Oh, prachtig. Nou, ik zei verdorie en dan maak je dat net mooi. Want waar ik in bed lig, dan ken ik altijd jongens en nachts de mannen. Dus dat volg ik altijd. Ja. Oh, wat prachtig. Ja, mooi hè? Ja, prachtig. En volgens mij gaat dit dat we dat nog mooi maken. Het is een gouden jongen. Ja. Toch? Ik ben nooit één nacht, stond ik alleen nog bij bang best. Nee? Nee, wil ik dat wel verwachten hier? Ja. Nee, net één keer. En daarvoor ik net Tiens, nee, Herman. Toen Herman er nog weer ben ik nooit bang geweest. En net doet hij slim zie ik weer en op het doel rijden? Nee. Het weer echt... hij had nog 4 maanden had er nog in Bloemkamp West. Omdat ik hier in Holle, hij zoet al de laatste dag thuis beloven. Ja. Maar hij net alleen nog dat er heel dwars weer. Hij boer helemaal niks meer onder de douche net. En niet net bij tafel komen te eten. En nou ja, dat was. En vroeger hier toch ook altijd alles zelfs besletten. Ja, dat weer zo. Het werd gevaarlijk. Hij pakte me daar vast dat ik mocht dan net voortgaan en dat soort van dingen. Maar dat leek me al hard reden om bang te worden, of net? Ja, dat weet ik net goed. Dus toen hebben we bij in die zin ingrepen. Toen zeiden ze, nou komt er alle dagen in. Ja, jongens, dat hadden we 2 weken vol, maar dan is het uit. Er ben het maar hier in Bos en de rest die ben het overal. En net is in de provincie, dus dat is te gek. En alle hier werk. Dus toen hebben we werkmaker van Bloemkamp. Heeft hij nog 5 mannen, heeft hij daar nog best. En dan kwam ik met je en dan ging ik weer voort. En dan zei ik eerst heen nou, ik zei even naar dat orenhoes en dat ik de was geven en zo. Oh, nou goed, zo. En de orenmazen orenmetjes wieker op weg. Het is net met hem terugdrongen, dat het er weer. Daar ben ik heel blij om. En kon hij jou toen nog? Ja, hij heeft me toch tot de laatste dag kennen. Ja? Ja, dat wel. Maar hij weer daar lekker dwars. Kon je dat zezen of vernamen jou dat? Ik vernam het. Alleen nog 2 dagen vastzien, want hij zegt je er al nooit meer on. Toen weer, ik net. Nee. Hij zegt je nooit meer echt on. Hij zegt nog eens een paar woorden. En dat weer dan. Het allermooiste weer nog, hij is heel december erheen een keer. En 12 januari is weer hier. Je hebt hem nog een dag thuis gehad. Hij wist eerst dat het thuis weer, maar dat woonden wij dan. Ja. En we brachten de jongens weer om, mijn oudste zoon en ik. En toen zitten we daar en toen zei Usher Bouke wie dat. Hij zei tegen hem, wat zit hij nou het meeste dwars, zei hij. Nou, ik zei, dat is veel moeilijke vraag voor hem. Maar wij houden dus allebei de stil. Dat was al geweldig dat we dat deden. En toen zei, eerst zei Herman toen, het geheel van het niet willen. Dat was het precies. Hij heerde dus wel terug hoe dwars die weer, maar hij kon er net meer doorheen stappen. Hij kon mezelf net meer ompakken en zei, dan dacht ik dit weer. Het geheel van het niet willen, zei hij toen. En toen 2 dagen vast in deer, toen weer al ziek. En dus toen ben ik mijn medicijnen opgehouden. Hij heerde iets van kanker, ik zie bloed in de urine al, dus het was net goed, maar dat hebben we net meer om de ziekje litten. Pijnstillers kregen en toen kreeg ik longontsteking en toen zeiden wij nou geen medicine meer, nou houden we op. En toen ging ik een maas heen en dat was een paar dagen vast in deer. En hij lag nog op bed en ik boogde me zo over hem heen. En toen deed er, als in wonden, die er nog één keer gewoon zijn eigen helemaal naar me epen en dan laken over zijn hele gezicht. Nou, als we het maar van 25 jaar jaren, nou, geweldig. Ja. Dat was echt geweldig. Ja. Dat nog 1 minuut, toen dat weer het auskeer.
Ja, dat weet ik door. Ja. Ja, echt heel geweldig. Dat toen even koor. En die ene minuut, ik wist net hoe kostbaar dat dan is. Ja, dat wist misschien wel. Nee, ik weet het net, maar ik probeer het me voor te stellen. Ja. Ja, dat is echt geweldig. Het geheel van het niet willen. Ja, En dan in die laatste minuut ja. daar toch nog doorheen komen. Ja, zeg maar. Ja. Wie joert in het Nijs dat er oren hier meer vluchtelingen als ooit Ja, kom maar. binnen. En dan zit ik hier met een vrouw die activiste is. Ja. Wie is? Nou, het activisten zou ik er zelf nooit beroemd had. Ik hou er echt net van. Ja, dat is een valse Maar ik ben wel niet bescheidenheid het natuurlijk. druk maken om dingen. Ja, maar Waarom moet ik ook geen activisten nemen? nou, ik vind het wet net zo prettig, maar ik erger me er ook net om. Maar ik broek het zelf net. Waarom net? Nou, weet ik niet. Je Sommige dingen wisten ik. je organiseerde al je bijeenkomsten. Je ging op geheime missies naar de DDR. Ja, En ik mag je ook geen activisten nemen. het mij wel. Ja, maar ja, dat hebben we net. Maar ik zoek het zelf, ik broek het zelf nooit, dat wordt. Nee. Hoe maak je het dan Ik zeg nemen? wel dat ik actief Idealist. ben. Ik ben wel actief, maar ik ben geen activiste. En dat is dan wat anders. Een actieve idealist. Nou, vooruit maar. Zullen we dat nog? Nou, idealist. Ik ben toch ik wel nuchter daarbij. Het is ik wel een soort plichtsgevoel, denk ik, dat ik heb. Ik jer wat te dwan om dingen waar ik wat om bang heb. Zolang ik dat ken, jaren wij dat te dwan. Ja, dat vind ik eigenlijk wel. Van de week zei ik nog. Ik kom nooit meer eentje in de kringen van mensen. Nou heb ik een redelijk grote kring van mensen heel dichtbij en verder mooi. Die vergeleken bij een aantal jaren geleden nog ergens echt verontwaardigd over wordt. Die kom ik haast net met zin. Nee. Wel dat ze het verschrikkelijk vinden en heel soort dingen. Ja. Maar om dan te zeggen, nee, maar dat en ze is net alleen nog eigenlijk zullen we daar wat een dwaan hadden. Nee, ze zeggen niks eens met daar dagen we wat om. Nee. Jawel. Die binnen wel. Ja, die binnen Maar wel. die zitten nou, die zitten nou in andere hoeken. Ja, die kom ik net zien. Nee. Nee, maar dat zijn nou de mensen die in opstand komen tegen de influx van buitenlanders. Ja. Die organiseren maar nou en die komen nou in als mensen opstand. Dat zijn activisten van nou. Ja, maar dat vind ik negatief activisme. Dat is alleen nog omdat je eigen belangen, de schijnbare eigen belangen, schijnt worden. En is dat wezenlijk oors? Ja, dat vind ik wel. Waarom? Nou, ik vind het te behind als je alleen nog praat vanuit je eigen belang. Net dat nooit mij, dat zeg ik net. Maar dan is het geen idealisme meer. Ja, ik vind dat vluchtelingenprobleem het op zichzelf iets heel eigenaardigs. Want waar leidt het aan? Als het om Syrië gaat, dan snap je alles. Dat die mensen daarvoor gaan zonder meer. Maar waar leidt het aan dat het de laatste 12 jaar zo verschrikkelijk toeneemt? Waar komt dat van? Wat ik nog mis in al die verhalen is... hoe reageren ze in de landen waar die mensen bijkomen? Wat vinden die het wel mooi? Dat het vaak de rijksten en de kritischste mensen die het voortgaan, net altijd, maar vaak wel. Wat vinden ze ervan? Of vinden ze het wel noffelijk dat die weg binnen? En dat heb ik bij een heel soort dingen dat ik eigenlijk pas echt accepteren kan als ik weet hoe het helemaal in elkaar zit. Althans, vaste vier een gewoon meest hier in Bolzert en nou in waar ben we hier ook weer? Vlieland. Oh ja, Vlieland. Maak het uit. Nou, misschien zit we wel. Misschien zit wel ik weer op Helgoland. Ik zie dat werd er nog niet meer en dan ben ik mijn oriëntatie kwijt. Zodat hij dat begrippen kan, snap je? Ja. Nou ja, dus dat. Dus er staat een stek in de kranten. Maar ik vind dat... Toch vind ik dat een vreemde volgorde ergens op een of andere manier. Want dan best...
Ik wil de context weten. Nee, Waar leidt het om? Ja, maar dan neemt het eerst stelling. Dan had je een eigen uitgangspunt. Van, Ja, maar ik ben hier dat net komt hier. omdat ik zelf al met dat verhaal erachter aan de gang ben vertellen. Ja, maar... Lees mij mijn verhalen die raar maatje. Dan neemt het eerst stelling. Vanuit je eigen positie. Ja. Ik vind dit goed of fout en dus look ik gewoon een bel. Ja. Pas dan wordt eigenlijk de context weten. Ja, En dat wil ik de hele tijd al weten. En als dat wist, Ja. dan komt tot een conclusie. En als die conclusie of wat de situatie net zo is, was het eigenlijk wel eens zo. Dan zou het lekker makkelijk van, nou ja, lid dan ik maar. Nee, let dan ik maar. Maar dan snap ik de dingen beter. Ik wil het snappen. Ja, maar dan gaat het dan niet om. Wat? Een activist die wil het net snappen. Een activist wil het doel bereiken. Of is dat waarom als het eigenlijk een activist bent? Ik bedoel maar, het zou in sommige gevallen... Ik vind het heel spectaculair zijn dat mensen in Afrika uit hun land voortgaan. Voor dat land. Ja. Dat kan. Ja. En dat soort... ik wil net de indruk hebben dat dit... alle hier hele zielige mensen binnen die hier komen. Want het is net zo. Nee. Nou, dus ik wil me net alleen nog terug emotie leren laten. Maar doe je eens helemaal om je Ik vragen. vind alles, elke keer die met goede redenen hier komt. Ja. En wanneer ben de redenen net goed, dat is verschillend vanzelf. Ja. Maar die moeten wij goed ontvangen, natuurlijk. Punt uit. Dat is één punt wat zeker is. Maar doe je eens helemaal om je vragen in. Nou, dat zal wel. Ik wil weer de volgende beetje uitreden. Mijn vraag hier, best wel, was hij zelf daarom geen activist nemen, omdat zo uiteindelijk net een doel bereiken wordt, maar omdat zo eigenlijk alleen maar begrepen wordt. Omdat het uiteindelijk alleen maar begrepen wordt. Ik wil het Is het begrepen voldoende? Ja, ik moet vooral de reden weten waarom ik dingen was. Ja. Ja, maar ik heb een heel lang leven al rond, dus in mijn heen is wat te vertellen natuurlijk. Ja, maar dat was dus weg. Ik had dit boek lezen Ja? en ik vond het ik vond het heel knap en boeiend. Ik zie het dit al lezen, maar de hoop dat ik iets over Achie van der Meer leren zou. Ja. Maar de hoop over dat ik misschien iets komen zo over hoe een 88-jarige mevrouw haar field op zijn leeftijd of zo. Maar dat zit er totaal net in. Er schreeuwt niks over die gevoelens of over die... Waarom schreeuwt zo dit verhaal? Datzelfde, die man die ertussen terugkomt, die Jezus Schlesinger. Waarom schreeuwt zo dit verhaal? Daarvoor heb ik hem een antwoordje. En ik vreeg je erachteraan. En waarom schreeuwt net gevoeliger verhalen? Dat is mij zoveel leren over wat je feelst op die leeftijd, met die ervaring, met die hele levensverhaal is zo boeiend. Ja. En dan hast zoveel feelt. Ja. En dan zit je al binnen een jaar horen niets aan het begin van die jongen te vertellen over die man. En het rekt hij. Maar ik zag het nooit weer waarom in dit soort dingen. Nee, maar ja, dat is ik zo. Ik denk dat zo mij volle meer leren kist in zo'n boek. Ja. Als er meer vanuit jezelf. Nee, laat ik het oorzeggen. Volgens mij, meestal van mij. Dit is heel aanmatigend wat ik nou zeg, hè? Dat ook bewust. Van mij moest best nog een persoonlijke boek schrijven. Ja. Graag, ja. Want die ben boeiend. Maar wij het net om aansen de pijp erin, vader zijn autobiografie schreeuwen haast. Wat, vader? Vader zijn eigen levensverhaal schreeuwen haast. Nou, maar ik denk dat ik dat nog volle boeiender vind. Misschien wel, maar ik doe het net. Waarom net? Er het Ian Jedder alles verschrikkelijk op onderdrongen dat ik dat dwans hoor. Die hier gelijk. Wat? Die hier gelijk. Ja, maar daar heb ik helemaal geen nog om. Waarom net? Nou, ik weet het niet. Dat denk ik echt niet. Waarom net? Ja, dat heb ik verder net eerst beredeneerd. Die vregen dat zo indringend en hield hij erop rondkomen. En ik zei dadelijk, ik dacht het net, ik had er net iets over nadenken willen. Maar dacht dat nou dan eens van mij, waarom was dat net? Denk daar eens, wat is die argument om dat
Nou, ik denk in het vaste plak, ik wil gewoon nieuwe dingen opschroeven. Dat is zeker. Dat is het eerste misschien waar ik aan denk. Maar vindt hij zelf dan te onbelangrijk of zo? Nee, onbelangrijk vind ik mezelf ik net. Nee, maar ik net belangrijk. Maar oké, maar we zitten hier al 3 uur en ik hing hier echt al in lippen. Dus alles wat er mij vertelt, over die eigen ervaringen. en dat vind ik dus al boeiend. En als ik dat boeiend vind, vinden een heel soort mensen dat boeiend. Ja, zoals mijn schoondochter zegt, als ik het net snap, snap net die het. Nee, maar dat is er van voort. Ik vind het boeiend en dus vinden een heel soort mensen het boeiend. Om te jen was toch al je dorst en vinst en dien haast en tocht haast. Ja, misschien wel. En ook is nou schreeuwen ik. Ja. Dat is toch, dat bent toch de ingrediënten die je nodig hebt van een prachtige autobiografie. Ja, maar... nou ja, ik zal er ook naar denken, maar het spreekt me net aan. Is het een vraag die wel eens bij die speelt? Van hoe lang ga ik eigenlijk nog? Nou, ik ben er net altijd mee wandelen, of heel vaak net, maar ik weet wel, ik ging er vanuit dat ik mij het laatste pad van mijn leven ondergaan ben vanzelf. En dat is heel realistisch om dat te denken vanzelf. Maar denk je wel eens 2 jaar, 4 jaar, 10 jaar? Nee, zo denk ik net. Ik zeg wel, ik hoop je al dat het net dat het echt voor oren van de Uitbenen staat, dat het net een dramatische slot wordt. Maar een beetje mij helpen, dat mij van mij wel. Om er een einde aan te krijgen. Hoopt het weer voor oren. Ben zelf wel net belangrijk, Agie? Maak het jezelf wel net belangrijk? Ja, maar ik speel hier wel een rol erin. En die letten ze mij ik van. Het is net zo dat die band dat zeggen wat ik dan dwam had. Nee, maar had ik daar vrij... Maar ik wil er eigenlijk wel rekken mee houden. Maar nee, ik zou zelf, ik leef willen dat het net een dramatisch en lang slot wordt. Nee. Maar we kunnen muziek opzetten? Ik kies eigenlijk altijd voor stilte. Dus uiteindelijk draai ik maar een heel beetje muziek. Ja? Ja. En dat komt omdat ik altijd dan denk, nee, nou, ik wil het toch even stil gaan. In dat grote huis, ja. Mooi al die herinneringen. Ja. En dan had de muziek net nodig om terug in gedachten heen nee, eigenlijk te streamen. Is het zo. Ik net altijd een hele mooie... Het wat stil bezig. Ja? Ja. Als ik echt zit te tinken, dan kan ik er geen lawaai bij hebben. Nee. Ja, laat ik zeggen, ik kan elk moment nog wel op een man verliefd worden. Ja? Ik laat het nooit merken. Ik kan het flirten, dat ken ik net. Nee. Maar het is voor mij wel een... ik vind het nou nog wel prettig. Ja? Ja, zeker. Dat erotische mis ik wel in mijn leven nou. Ja. Maar dat keer ik dan, ja. Maar erotische gevoelens... Die roep ik zelf op. Ja, en ik bedoel, de seks die kun je op een gegeven moment voorbij wezen, maar dan kun je nou wel erotische gevoelens. Ja, zeker. Zeker. En ben die ik alweer op letterlijk de ideeën of de gevoelens, worden die ik alweer zo ouder worden? Nee, ze worden net minder. Ik mis het wel, ja, wat ik zeggen. Ja. Maar de meesten zullen dat nooit aan mij zien. Dat denk ik net. Nee. Maar als een jongere persoon erotische gevoelens krijgt voor je, dan zit er echt voor een... Dan moet er wat gebeuren. Ja, nou in elk geval, ook al is het hypothetisch, maar ergens zit er iets in van, misschien kan dat wel. Ja. En ga je dat ook nog al jaren 80 binnen? Nee, ik onderneem niks. niks. Maar dat ben heel vaak man die 30 jaar jonger binnen. Ja, dus het heeft voor mij geen enkel gevolg zit. Dat is alleen nog een gevoel. Ik wil veilig natuurlijk. Je hoeft net bang te wezen om afwijs te worden. Nou ja, dat soort veiligheid zie ik nou ik weer net. Maar nee. Nou, is het frustrerend? Ik ga net zelf op onderzoek uit van of ik ga daar en daar heen of dates of weet ik het wat. Nee, dat zal ik net wel. Maar frustreert het dan? Ik denk van, goh, ik zit best nog wel eens mooie erotische gevoelens. Ik kan verliefd worden. Ja. Maar ja. Nee, ik denk ook dat er... ik denk dat het al een wonder wezen zou als ik zo'n man zien komen zo. Die bij mij wat wil. Ja. Dat denk ik. Ja? Ja. Maar dan ben ik een hele leuke man van 88. Vast zeker wel, maar hoe ben je verder? Ja, die had prostaatproblemen natuurlijk. Die kon ze die met een fjouwke naakt zo aan het pissen. En dat is hoe je elkaar weg kan houden. Dat hoeft ze zelf net, maar dat kind zo wel. Ja.
mooi. Herman. Herman. Ja. Prachtig net. En hij weet al net meer goed met hem. Maar ik wil het eigenlijk knoffelijk en gezellig houden in het leven. Dat wil ik. En dat is ook een mooi alibi om een heel soort dingen net te doen. Site, de vrouw. Ja, maar toch is het zo. Mag ik het lesje weer opnemen? Was dat ook in haast? Nee, dat hoeft niet. En dat hij niks te maken, maar makkelijk, gezellig. Nee. En dat soort dingen. Nee, dat is het. Nee, maar van de andere kant dan ken ik van makkelijk en gezellig. Ik wil heel erg genieten. Van dan leer ik alles verder lezen. Ja. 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 Dat is ik zo. Ik ben er net dag en nacht met wandelen, maar dit soort dingen nou leren. Nee. Ik heb ik knoffelijk. Ja. Dat is weer. Wat zou een mooie dienst wezen? Wat zou een mooie eerbetoon wezen in de laatste dienst van die? Dat weet ik net. Ik heb me al vernomen en daar heb ik totaal geen moeite mee om helemaal niks van tevoren te zeggen wat ik graag wil. En als nou... Oké. En dat wacht ik net. Nee. Ik vind dat ze zijn maas genoeg om wat van te meisje op haar manier. En ik zeg altijd, als er iets verstoren is, dan is het eerste van de levenden. Ja. Oké. Maar... dat loopt in een soort energie, dus het zou best mogelijk zijn dat op een of andere manier dat zo daar zijn boven in de kerk toch iets ervan mooi krijgt. Dat is zoeken. Wat zou jij heel gelukkig stemmen op dat moment? Wat was dan jaren zoest of geen zoest? Oh ja. Dat ik een goede mem was dan, denk ik. Dat zou ik het mooiste vinden. Dat is het ultieme, de ultieme opdracht van een mens? Ja. Nou, of dat van meesters zou is, maar dat zou ik mooi vinden als ze dat zouden. Ja. Vaarwel. Vergeet en oordeel niet te hard. Verbrand je brieven als een brug. Keer niet meer terug. Dat de weg die je gaat manhaftig mogen zijn. Eenvoudig en lijnrecht. Dat in het nachtelijk uur het stille sterrengoud voor jou ontvlammen mag. Dat hoop zich bij jouw vuur de handen warmen mag. Dat er maar sneeuw mag zijn, regen, zonneschijn en vuur vol razernij. Dat jouw succes ten deel mag vallen, veel meer dan mij. Dat ze maar fraai en groots mag zijn, de strijd die binnenin je woedt. Ik ben dolblij voor hen die mogelijk van nu af aan met jou dezelfde kant op zullen gaan. Amen. Dat staat er niet bij hoor. Dankjewel, Achie. Dit weer dan. Dankjewel. Nou ja, het kan wel eens weg. Dat zeg ik dan tussen altijd. Het kan wel eens weg. Zal ik die Oranje helpen, Jos en Loeke en daarheen brengen? Ja. Ja, dit het met wat. Lukt dat? Ja. Ja? Maar die doorde nog net tegen. Nee, maar dat doe ik ook zo. Ja. Ik breng daar eerst daarheen. Ja, dat is goed. Ik neem aan die kant, want dan kan ik die in ere mee aan. Ja, dan maar. Ja. Helpt dat? Ja, dat helpt ook wel. Als het niet zo vlak is, dan ken ik het zo wel. Ja. Maar, nou, goeie. Wat wordt ook stem, hoor? Ja. We moeten nou net op het laatste moment net knoffelen. Nee, dat is zo lullig werden. Ja, dat is zo lullig. In de laatste seconden van dit programma, dat je dan toch nog onderuit geeft. Maar gelukkig hebben we Brodsky nog leren.